JND Talent. Een hele goede avond. Goeie avond. Hi, wie ben je en waar kom je vandaan? Ik ben Jason van Helewoud. Ik ben 17 jaar en ik kom uit Breda. 17 jaar, wat leuk. En wat is je ervaring in de muziek? Wat heb je zoal gedaan? Toen ik 3 was, ben ik met mijn ouders naar een concert van Frans Bauer geweest. En toen ben ik gewoon als klein jochie naar het podium toe gelopen. En toen ben ik het podium opgeklommen. En toen heb ik een liedje gezongen met Frans. En heb ik een geluksmunt gekregen. En sindsdien is het een beetje bij mij gaan rollen dat ik het entertainen heel leuk vind. En het zingen heel leuk vind. Wauw, wat spannend als je 3 jaar bent. Wauw, superleuk. En wat ga je vanavond voor ons doen? Ik ga een eigen liedje van mij zingen. Oh, spannend. Hoe heet die? In 1 seconde. 1 seconde. Nou, in 1 seconde mag je nu snel beginnen. Succes. Dankjewel. Wat ben je mooi. Je bent nog mooier dan de mooiste zomer. In 1 seconde was ik zo smoor verliefd. Ik ben benieuwd wat er nog meer gaat komen. Oh, jij bent hier samen met. Hey jij, we dansen door de zomer. Wat is mij overkomen? Zo'n meid om van te dromen. Wat ben ik gek op jou. Hey jij, we dansen door de zomer. Wat is mij overkomen? Zo'n meid om van te dromen. Bruine benen, je lacht, dit wordt een heerlijke dag. Eén om wakker van te liggen elke nacht. Zon, de zee en het strand, een nieuwe taal, een vreemd land. In wat voor paradijs ben ik nu toch? De zon verdwijnt uit de nachtvat. We gaan weer proosten en gaan weer klinken. Iedereen hier in de bar blijft heel de avond dansen en zingen. Wat ben je mooi. Je bent nog mooier dan de mooiste zomer. In 1 seconde was ik zo smoor verliefd. Ik ben benieuwd wat er nog meer gaat komen. Oh, jij bent hier samen met. Hey jij, we dansen door de zomer. Wat is mij overkomen. Zo'n meid om van te dromen. Hey jij, we dansen door de zomer. Wat is mij overkomen. Zo'n meid om van te dromen. Hoge hakken, die blikje, korte rokje en ik. Hoop dat er vanavond net iets meer in zit. Oh, ik hoop dat het kan, misschien een kus op mijn wang. Dat is waar ik heel de week zo naar. Oh, jij komt steeds dichterbij en we staan nu al een tijdje zo samen. Yeah. Je fluistert heel zacht in mijn oor. Mi amo, puedo besarte. Wat ben je mooi. Je bent nog mooier dan de mooiste zomer. In 1 seconde was ik zo smoor verliefd. Ik ben benieuwd wat er nog meer gaat komen. Oh, jij bent hier samen met. Hey jij, we dansen door de zomer. Wat is mij overkomen. Zo'n meid om van te dromen. Wat ben ik gek op jou. Hey jij, we dansen door de zomer. Wat is mij overkomen. Zo'n meid om van te dromen. Over een dag of 3 moet ik weer gaan, mijn lief. Ik weet dat ik jou straks weer mis. Maar weet je, lieve schat, je bent het mooiste dat mij overkomen is. En we mogen een beetje bewegen, hè? Wat ben je mooi. Je bent nog mooier dan de mooiste zomer. In 1 seconde was ik zo smoor verliefd. Ik ben benieuwd wat er nog meer gaat komen. Oh, jij bent hier samen met. Hey jij, we dansen door de zomer. Wat is mij overkomen. Zo'n meid om van te dromen. Wat ben ik gek op jou. Hey jij, we dansen door de zomer. Wat is mij overkomen. Zo'n meid om van te dromen. Yeah. Dankjewel. 17 jaar en bij J&D Talent staan. En dat is wel heel erg knap. Maar dan ook je eigen nummer ook nog vertolken. Ik vind dat, ik vind dat netjes. Ik ben benieuwd hoe de vakjury jullie daarvan vond, Bomma. Ik ben heel benieuwd. Nou, ik vond hem enthousiast. Sowieso. En was stemtechnisch. Heb je zangles? Ja, klopt. Ja. Ik hoor al iets. Maar dat kan nog wel een beetje bijgeschaafd worden natuurlijk. Hè? En voor de rest gewoon lekker blijven doen. En doen wat je leuk vindt. Dat is heel belangrijk en misschien dat mijn collega's je nou ook een tip kan geven.
Wat de zang betreft. Nou weet je, het lijkt natuurlijk een beetje een niemendalletje. Hè? Dus een heel makkelijk nummertje van ach, dat zing je even weg. Want het klinkt heel vrolijk met name. Maar dat is het eigenlijk niet eens zo. Want nee. De zanglijn is best moeilijk. Want het verspringt vol continu. Ja. En ritmisch is het eigenlijk ook niet eens zo makkelijk om te zingen. Nee, zeker niet. Dus dat is best lastig, denk ik. Ga er maar aan staan. En dat deed je eigenlijk deed dat heel goed. Hè? En je hoort inderdaad in je stem van nou, je zit er lekker in. Je hebt het in ieder geval in je. Het was dus namelijk wel moeilijk dat het af en toe wel wat zweverig was. En met name boven de noot. Hè? Dus je mag wat mij betreft daar wel een klein beetje meer op richten. Dat je noten wat zuiverder worden, zeg maar. Dus een klein beetje meer ontspanning krijgen. Waardoor je een klein beetje gaat zakken in je noten. Want je zat misschien nu ook wat hoog in je adrenaline. Dat kan ook door de zenuwen, door de spanning. Ook. Dat zou best kunnen. Ja, maar verder echt superleuk wat je doet. Echt supermooi. En mooi gemaakt ook, het nummer. Dankjewel. Ja. Hij heeft er in ieder geval een mooi feestje van gemaakt. Ziggy, wou je nog wat zeggen? Ja, Mark, heel kort. Kan dringen? Ik het nummer, want jij zei een goed nummer. Heb je dat zelf geschreven? Nee. Nee, heb je het samen geschreven? Colin Heikens heeft het geschreven. Ik heb het een beetje aangestuurd waar ik het over wilde hebben. Ja. En Colin Heikens heeft het. Ik vind het heel catchy. Ik vind het echt. Ik kon echt aan het einde van het nummer het refrein al bijna meezingen. Dat deed ik ook. Je hebt echt meegekregen. Echt een feestje. Dank je wel. Ja, goed nummer. Maar dan had ik toch iets omhoog. Want heb je de baard in de keel al gehad? Of nog niet? Ja, heb ik al gehad. Die heb je al gehad. Dit is je eindstem. Of in ieder geval, is hij al heel ver gezakt of was het nog hoger? Het was nog hoger, een paar jaar geleden. Oké, ja, want ik hoor echt dat je stem nog aan het ontwikkelen is. Je hebt echt een ontwikkelende stem. Jan Breuk, die gaat nu omlaag en dat hoor je wel. Ik vind het niet heel erg of zo. Je hebt met jongens die daar heel veel last van hebben. Dat heb ik zelf wel gehad. Maar daar kon ik goed doorheen luisteren. Dus dat heb je heel goed gedaan. Dankjewel. Volgens mij heb je daar nog heel klein beetje last van, of niet? Ik blijf altijd lekker zo. Je blijft altijd zo. Mark staat aan het zwaaien en voordat jullie gaan, ik de hoofd in inslaan, Mark. Ja, ik wil ook nog even wat zeggen, want ik moet heel erg zeggen, ik vond het heel erg leuk wat jij deed met dat flirten. En dat was niet zozeer naar de rest van de jury, maar naar één vrouw. Want op een gegeven moment zong je iets van een kort rokje en toen deed jij zo. Ja, klopt. En toen zag ik naar Paula kijken. En dat vond ik echt wel naughty. Ik denk, dat vind ik wel leuk om even te melden. He's getting there. Ja, Paula. Ik heb het niet gezien, Mark. Dus je bent heel scherp geweest. Ja, ik vond dat heel erg mooi. Ik vond het een heel leuk moment. Ik zag jou dat doen. En met een korte rokje en even zo. En naar Paula. Ik denk, ja, dat kan toch niet missen. Daar moet ik even iets van zeggen. Je kan altijd nog even wat adviezen vragen. Stemadviezen in dit geval aan Paula. Hè? Dus wat dat betreft. Geef in ieder geval een geweldig applaus. Jason. Dankjewel. J&D Talent.